Siep, we hadden Admiraliteitsdagen bender hier in Haas opzet. Ik hoop dat de mensen het een beetje waarderen kennen. Dat is hier in drokke tarierings voor morgen, de Admiraliteitsdagen in Dokkum. Hast er wat zin in? Ik ga altijd zin om te spelen. Dat is fantastisch. En maar de kast is momenteel. Vorige week zijn we nog op een groot festival in Nijmegen. Ja, het is gewoon een feest om al die nummers weer te spelen. En we pakken morgen extra uit. Want we zullen morgen bijna een set van 2 uur spelen. Dus er komt een hele soort nummers voorbij die de mensen heel lang net gehad hebben. Dus verwacht is een groot feest in Dokkum? Nou, ik verwacht ik ben er ooit geboren en Sietse komt uit de buurt, Kees het daar wennen. Nou, ik verwacht in ieder geval een prachtige familie en we hebben een hele soort familie. Ik hoop ook een hele soort mensen die daar komen en omkrijgen natuurlijk, ja. Ik zou zeggen inderdaad, ook als je die roots te lezen, een paar van die bandleden ook. Is dat dan iets extra speciaals? Zou dat er een extra speciale dimensie in? Nou ja, dat vind ik wel. Ik ga er al een paar keer spelen. Jeder Admiraliteitsdagen. Ik een keer admiraal geweest. Zonder je te kennen heb je gemist. Maar deze keer is het raar. Want je bent de hemel en de aarde. De zon is er echt maar. Mooi mij te mij zijn. Ik kom daarbij en een product van mijn verliezen. Van mijn jeugdjaren in Dokkum teruggebracht. En de ziel is toch een magisch plak. Ik ben ook nog een keer van de halve sterrentocht. Nou, dat is een stempelpas geweest ooit. Ben ik ook een paar keer omgekomen. Ja, het is gewoon magisch om op dat plak te spelen. En ze is altijd een prachtig mooi feest van. Met een leuk team, leuke mensen, heel ambitieuze mensen die mij begonnen. Het is nou een geweldig mooi evenement geworden. En het is mooi, fantastisch om daar te spelen. Het is de eerste keer dat ik bij de kast speel. Het is zo een paar keer, maar ik hier steeds om verschillende redenen net rond. Maar nou, dit is echt de eerste keer. Dus ja, de kast is weer thuis, zeg maar. Daar is bij volle gong hier in Dokkum. Als ik even de staat hier op te zien of mensen er ook klaar van binnen. Joen, om 8 uur treedt de kast op. Nou, het zien hier binnen we weer om in Dokkum. In elk geval Siep van de ploeg. Hebben ze er even jaren. Gaan ze er zin in? Hoi! Tuurlijk ga ik er even heen. Ik heb dat zin in. En waarom? Waarom ga je zo zin in dat optreden? Omdat het gewoon gezellig is en ik heb wel vaker nog een optreden best van een kast. Weer altijd heel sfeervol. Voor mij is het een stukje nostalgie. Ik ging vroeger al naar de concerten, dus dat vind ik eigenlijk heel mooi. Ja. Dus even maar een stukje waarom in de tiert. Ja, eigenlijk voor mij wel. Ja, vind ik echt heel leuk. Ja, Ga je wel een mooiste noemer? ja natuurlijk de Nijedij, hè. Wij vonden Joen eigenlijk wel even zien. Hij was zeer nieuwsgierig. Hij is nog heel bekend en al die mooie muziek en liedjes. Ja. Net een noemer waar je het meest naar uitzocht? En Nijedij natuurlijk. Hè. Dat is ook een hele bekende hier natuurlijk. Hè. Ja, achter mij worden de laatste handlijn op het haatpodium van de Admiraliteitsdagen. Joen, om 8 uur zit de kast hier. We gaan even jet in Dokkum of de meesten de zin in hebben. Nou, dat hebben ze. Noemen wij het meest naar uitzoeken is vanzelfs een Nijedij. Maar er is meer dan dat. Het wordt een grote show. Dus Joen om 8 uur de kast. En vanzelfs morgen ik weer even zien naar uw nieuwe Admiraliteitsdagen journaal. Ontmoen!